We gaan het dorsen van tarwe in Zeeuws-Vlaanderen bekijken. Gaat u mee? Met wie heb ik het genoegen hier te spreken? Ik spreek met Marco Becude. Nou, we maken hier een item over de tarweteelt. En we zien ze altijd rijden, hè? De combines in deze oogstmaanden. Wat voor tarwe is dit? Dit is, dit is wintertarwe. Ja. En dat houdt in dat het al in de herfst gezaaid is? Najaar, meestal na de bietenoogst, proberen ze zo vlug mogelijk de tarwe in de grond te krijgen. Wat is het doel van de wintertarwe? De meeste wintertarwe hier die wordt gebruikt voor voer. Gaat weg voor voer. En dat is voor pluimvee, maar niet voor brood te bakken? Nee, niet voor brood te bakken. Meestal voor pluimvee en andere voeding dingen waarop het in gebruikt wordt, zeg maar. Nou zag ik je net op de combine. Jullie zeggen combine, hè? Bezig? Ja. Combine? Combine bezig. Hoeveel hectare doe je per uur of hoeveel oppervlak? Ja, dat ligt er ook aan of je veel moet verhuizen. Maar het meeste hectares dit seizoen voor mij was met een grote verhuis ertussen, was 21 hectare. En hoe lang doe je daar dan over met de verhuis erbij? Dan was ik 's middags, of ja, 's morgens om 11 uur waren toen begonnen, dan was ik 's nachts om 11 uur klaar. Zo. 11:30 of zo. Ja, heel wat anders dan vroeger, hè? Ja. Maar tarwe, dat is eigenlijk het grootste landbouwareaal van heel Nederland, hè? Tarwe wordt het meeste gezaaid. Is dat hier in West-Vlaanderen ook, denk je? Er is wel, wordt wel veel tarwe gezaaid. Ik heb het idee dat er iets minder gezaaid is als andere jaren, omdat er toch ook een paar producten bijgekomen zijn. Dat is tuinbonen en al die dingen, dat zie je toch ook iets meer. Dus ja goed, een paar blokken tarwe zijn er toch wel afgevallen, denk ik. Nou, nog één vraag, de laatste. Waar gaat dit graan nou naartoe? Wordt dat ergens in opslag gedaan? Ja, het graan van onszelf gaat hoofdzakelijk naar Richeeuw in de Groe. Richeeuw in de Groe. Ja. Nou, we hebben lang genoeg gesproken, want jullie hebben haast. Ik zie het aan je gezicht. Ja, ik moet er nog een paar doen vandaag, denk ik. Nou, mag ik je namens RTV Scheldemond hartelijk danken en succes met alles wat je doet. Dankjewel. Prima. Ja. We hebben zojuist het dorsen van graan gezien. We gaan nu naar de stort, de tijdelijke opslag van de graankorrels. Mag mijn eendje gewogen worden? Ja hoor, kom maar mee. Oké, we gaan eens kijken. Uh, 600 kilo, een eendje, maar er komt er weer eentje aan, een boer met een kar. Ik maak plaats voor en dan kun jij je werk doen. Ja. Dankjewel. David, we zijn nu aangekomen bij de CZAV, de tijdelijke opslag van graan, van tarwe in dit geval. Als de boer hier komt, wat gebeurt er dan? Nou, de boer komt hier en die rijdt op de weegbrug. En dan wordt hij gewogen. Dan wordt er een monster genomen door 3 keer te prikken in het graan met een monsterstok. En dan wordt het in een machientje gegooid en die bepaalt het vocht en het hectolitergewicht. En dat wordt dan in de computer gegeven en dan wordt het op de bon gezet. En aan de hand daarvan krijgt de boer zo'n afrekening, hè? Afrekening, ja, want het vochtgehalte, dat is ongeveer 14 à 15%. Ja. Tot welk getal mogen ze hier lossen? 16. Maar hoger mag, maar dan moet je droogkosten betalen. Oké, en van hieruit worden ze weer opgehaald? Ja, door de vrachtwagens. Oké, nou dan wachten we dan op een vrachtwagen en dan hebben we het hele spel rond. Ja. David, je hebt het wel gedaan. Mag ik je hartelijk danken? Ja, graag. Oké, goed zo. Dankjewel. Ja,